Mijn belangstelling voor glas en lood is al heel vroeg ontstaan. Als kleinkind kwam ik vaker op het glazeniersatelier van mijn grootvader in Bunde bij Maastricht. Ze hadden bij mijn grootouders, bij mijn grootvader hadden ze een groot atelier, gespecialiseerd in gebrandschilderd glas. Een bekend toonaangevend atelier in Nederland ook, waar veel kunstenaars actief zijn geweest. Met name ook de periode die ik duidelijk meegemaakt heb, dat zijn de 50er en 60er jaren zijn dat geweest. Op glazeniersgebied heb ik 5 jaar de academische opleiding gevolgd aan de Academie voor Schone Kunsten in Hasselt in België. Dat was toen een avondopleiding, een weekendopleiding. Die opleidde dus voor het diploma glazenier. Daarnaast heb ik ook nog een middelbare onderwijsbevoegdheid voor tekenen en handvaardigheid. En daar geef ik ook nu nog les in aan een bisschoppelijk college in Roermond. En dus met name dus naast dus de ervaring die ik in het familieatelier heb opgedaan, is de academische opleiding en ook de tekenhandvaardigheidsopleiding. Ja, dat zijn basiselementen voor mij als glazenier. Hier heb ik een tweetal glaskunstwerken, of ik noem het liever werkjes, gemaakt. Beide in de techniek van het glasfusen. Als ik hier naar, ik noem het maar het visladdertje, neem, dan zien we hier een aantal rechthoekige plaatjes glas, waarbij elk plaatje uit 2 stukjes glas bestaat. Het zijn 2 stukjes glas, even groot van 2 mm. En op de achterkant van het bovenste stukje glas, daar heb ik een beschildering aangebracht. Op de onderste glaasje, daar heb ik glasverfpigmenten op gestrooid. Transparante glasverfpigmenten, maar ook niet transparante glasverfpigmenten. Daarna zijn de bovenste plaatjes, of tussen de 2 bovenste plaatjes, dat moet ik ook nog zeggen, heb ik kleine stukjes draad heb ik gelegd. Toen zijn alle plaatjes de oven ingegaan en op een temperatuur van 810 graden zijn de plaatjes met elkaar versmolten. Tussen de plaatjes in, ja, heeft de draadjes, die hebben zich natuurlijk ook vastgehecht, zijn niet mee versmolten, maar zijn vastgehecht. En daarmee heb ik dan de afzonderlijke plaatjes glas, heb ik dan in dat raamwerk of dat framewerk van staal heb ik bevestigd. Het is voor mij eigenlijk meer een kunstambachtelijke toepassing, een beetje een spel van, ja, je krijgt een ideetje en je komt op het idee vis. En je denkt, ja, waarom zal ik dan ook niet met een hele school vissen bij elkaar maken? En dat was voor mij thuis ook bedoeld als een ruimtevuller, zeg het, in een open ruimte waar licht doorheen schijnt. En ja, wat daar op die plek een heel leuk reflectiespel van kleuren op de witte vloer veroorzaakt en gedeeltelijk ook op de witte wand veroorzaakt. En dat is voor mij ook weer toch dat spel met glas en met kleuren, ook met licht. Ik vind de afbeelding vaak veel minder belangrijk. Maar wat ik al in het begin van het gesprek zei, ik vind het vaak belangrijk hoe het licht, hoe dat, ja, met die kleuren werkt, met dat glas werkt. En vooral als ik dan ook nog reflecties heb, en ik zie dat ook nu weer op de grond, ja, dat is een heel boeiend spel van kleuren licht. En dat is voor mij de aanleiding geweest om ook, ja, zo'n visladder als het ware te ontwerpen, waarbij van boven naar beneden of van beneden naar boven steeds wat wisselende schakeringen van kleur en licht in zitten. Bij dit raam met de jaarcyclus, ook toegepast in de fuse of de versmeltingstechniek. Daar heb ik ook hier dat grote middenpaneel, bestaat ook weer uit 2 grote glasplaten.
En daartussenin heb ik tussen die twee platen in zijn weer brandverfpigmenten gekomen. Hier een blauw belpigment, wat door het smelten van het glas en door het smelten van of het versmelten van het pigment met het glas, wordt er een belvorming veroorzaakt. En ik vond dat zelf erg spannend en boeiend, met als het ware de donkere ruimte van het ruimtevoorwerp. Dat gekrakeleerde zwarte, wat als het ware een soort bombastisch effect veroorzaakt. En daaromheen, al die kleine paneeltjes zijn dan dierenriemfiguren die dan getekend zijn. En waar ook tussen de twee plaatjes in weer kleurpigmenten aangebracht zijn. En dat al die plaatjes zijn van met elkaar versmolten. En dat middenstuk plus de hele boord is dan in glas en lood gezet. En in het framewerk bevestigd. En het moet dan zijn werk verder maar doen voor de liefhebber. Maar ook hier weer voor mij, en dat heb ik steeds geprobeerd, proberen met die kleuren en dat licht te werken. Dat is voor mij nogmaals dan ook het boeiende met fusen. Wat doet die fuse techniek met licht? Wat wordt daardoor veroorzaakt? En dat vind ik soms ook een heel gruwelijk spel, want je kunt vooraf niet altijd exact bepalen hoe de lichtwerking is na afloop. Dus het is ook heel vaak een verrassingseffect heeft het. Het voordeel van fusen ten opzichte van het reguliere brandschilderen, dat is misschien dat je bij het fusen, omdat je toch vaak werkt met twee of meerdere plaatjes glas, en nu druk ik me maar heel eenvoudig uit, die op elkaar worden gesmolten met daartussenin wat verf, dat je toch meerdere mogelijkheden hebt om wat tot diepere schakeringen in kleuren te komen. Voor mij is de essentie van het werken met glas en lood of glas in lood, is toch wel het zoeken naar een combinatie van mooie kleuren, mooie tinten glas, gecombineerd met lood. Ik heb in dit werkstuk geprobeerd om die uitgangspunten voor mij, om die heel puur of heel essentieel toe te passen. Dat essentiële voor mij, dat bestaat uit het zoeken naar een mooie plaat gekleurd glas, met leven, met licht, met transparantie ook. En hoe functioneel die plaat naar een idee, naar een beeld kan zijn. Ik had al een ontwerp van een danseres, had ik al jaren thuis liggen. Eigenlijk al min of meer vergeten. Op het moment dat ik die gekleurde plaat glas bij de glaashutte Lambers in Walsassen, op dat moment herinnerde ik mij de dansende figuur met de dwarrelende doek in haar armen. En op dat moment wist ik, die figuur die komt voor de gekleurde plaat te staan. Ik heb met de plaat bestaat uit echt antiek mondgeblazen glas, of is echt antiek mondgeblazen glas. Die plaat, zoals ik ze hier in een lode profiel gezet heb, daar heb ik niets mee gedaan. Ik heb er niet met de glassnijder aan gezeten. Ik heb ze dus niet korter gemaakt of van vorm veranderd. Er is helemaal niets mee gebeurd. Alleen een verstevigd randje, wat je hier ziet, eromheen gezet. Die figuur bestaat uit gewoon ruitenglas, gewoon transparant, blank glas. Met in de dwarrelende doekvorm, daar zit dan licht opalescent glas is daarin verwerkt. Dus een beetje melkachtig glas, wat niet egaal is, wat hier en daar toch wat meer de melkachtige tint heeft en dan weer wat minder. Waardoor er toch een behoorlijke transparantie is, maar ook weer een diffuus karakter. En ik wilde dat diffuse karakter ook hier in die doek hebben, omdat
juist de combinatie van dat felle gekleurde met dat diffuse, dat geeft weer een getemperde kleurwerking ten opzichte van de andere partijen van het raam. Daar is het contrast tussen lijn en kleur veel sterker.